kant. Beste mensen, welkom in deze iets wat overgedimensioneerde zaal. Okay. Ik heb het niet kleiner kunnen maken in de tussentijd. Deze hele sessie wordt opgenomen op de film, zodat het later een YouTube-link wordt, zodat jullie het allemaal op fijn kunnen nalezen en nazien. Deze presentatie, de eerste van de laatste twee, gaat over de suikerfabriek in Groningen, of liever gezegd de voormalige suikerfabriek in Groningen. Het terrein van de voormalige suikerfabriek in Groningen. En wat we daar allemaal mee kunnen mogen en willen, dat gaan jullie ons vertellen. Welkom. Zoals gezegd, onze presentatie gaat over stadsbouw in Groningen. Creatieve oplossingen van het probleem, subtitel bij de bijdrage hebben. Even voorstellen, mijn naam is Diewe Rups. Dit is Greg Rietstap en in het tweede gedeelte van de presentatie over de kamer Jacek Wiliewski en Rob de Moer, de kamerman. Verder is aanwezig onze opdrachtgever Frans Verta. Welkom. En onze mobiele coördinator is de Rijksdienst. Korte opbouw van de presentatie. We beginnen even met een kleine introductie en een kleine probleembeschrijving. Vervolgens zetten we de hoofd in de subvragen even uiteen. Kijk je naar het stroomschema, hoe we het allemaal hebben opgebouwd. Vervolgens kijken we nog even naar het wettelijk kader. Dus dat punt neemt Freek over. Die pakt het onderzoek, het resultaat, de conclusie en vragen graag na de sessie. De situatieschets. In 2008 heeft de Suikerunie in Groningen haar deuren gesloten, haar activiteiten beëindigd. Dit is vanwege de Europese regelgeving dat er maar een bepaalde hoeveelheid suiker mag worden geproduceerd. Die is dus dichtgegaan, sindsdien ligt het terrein braak. Ze zijn van plan er woningbouw van te maken. Nou ja, gezien de huidige economische situatie is er niet een hele grote vraag naar woning op dit moment. Terrein is braak, dus ze hebben gezorgd voor een invulling van 10 tot 15 jaar. Daar hebben ze een prijsvraag voor uitgeschreven. Daar heeft onder andere Argenterra, die heeft daar ook gereageerd. Het plan van Argenterra is gebruik maken van de voormalige vloeivelden. Daarmee willen ze veeteelt in het zuiden en akkerbouwen, dus gewasplanten in het noorden bij de voormalige cascadevijvers. We zien hier het plaatje. Het is opgebied in drie types. Dit stukje wat jullie hier zien, dat is natuur. Het is verwilderd, er is jaren niks mee gedaan. En voor zover wij begrepen, gaan ze er ook niks mee doen. Dit is het zuidelijke gebied, dat wordt gebruikt voor veeteelt. Dus grotendeels is dat al in gebruik als veeteelt. En dan komen we bij het noordelijke gebied, daar gaan ze akkerbouwen, dus de planten van gewassen, daar gaan ze daar en dit is ook onze casus, dit is ons casusgebied. Het is een gebied van circa 15 hectare groot. Bij de grondoverdracht heeft de gemeente een onderzoek aangeschreven, Firma Touw. Die heeft het hele terrein onderzocht. Conclusie van allerlei diffuse verontreinigingen lokaal over het hele terrein. Cascadevijver is als niet toepasbaar beschreven op basis van mineraal olie. Er moet wel even bij gezegd worden dat het een toetsing is geweest op basis van twee boorpunten. Dus dat, wat het nou precies zegt, ja, dat kun je twijfels bij trekken. AOC Terra heeft vervolgens Terra bodemonderzoek BV gevraagd. Van, nou, we doen ons geen nader onderzoek alleen op de cascade gebruiken. Die ideeën kunnen we niks mee. Die hebben het uitgevoerd. De conclusie daarvan is dat minerale olie en cadmium zijn verhoogd aanwezig. Minerale olie zit zowel in de bovengrond als in de ondergrond, dus van 0,50 en van 50 tot 1 meter onder mij wel. En cadmium zit voornamelijk in de bovengrond, dat is 0 tot 60. Bij het rapport zit ook een risicoanalyse van de firma Royal Asconi. Die hebben daar een toxicoloog, die hebben een beperkte risicoanalyse gedaan. En de conclusie van hun is dat minerale olie heeft een minimaal tot verwaarloosbare risico legt het op. Cadmium wel. Cadmium overschrijdt de lak 2006 waarde en levert dus een risico op. Wat wij gedaan hebben in overleg met de opdrachtgever, dus we hebben gezegd, nou ja, pak die twee mengmonsters die overschrijden
En splitsen is uit, met andere woorden, analyseer alle monsters, alle boorpunten is separaat. Er kwam dus uit dat er drie punten waren, dat zie je hier op het kaartje, die een overschrijding hebben, of in ieder geval eentje van zit heel dicht tegen een overschrijding aan. Moet wij erbij zeggen, die cirkeltjes, dat is geen oppervlak, dat zijn echt boorpunten die ze genomen hebben. We hebben geen afwijking gedaan, dus we kunnen geen uitspraken doen over oppervlaktes of iets dergelijks. En dat is dus de situatie waar wij mee moeten werken. De onderzoeksvraag. Wat zijn de gebruiksmogelijkheden voor landbouw in de stad op de verontreinigde deed ter plaatse van de gemalige cascadevijver op het terrein van de gemalige Suikerunie te Groningen? Kan je je voorstellen dat als de cadmium verontreiniging in de bodem zit, daar deze mee moet. Als de cadmium in de bodem zit, dat het in planten gaat zitten en als je dat een bepaalde waarde overschrijdt, dat het dan ook in gewas gaat zitten en het risico voor de gezondheid opneemt. Vandaar de subvraag. Is er risico voor mensen, dieren en op milieu? Wat is de mate van de omvang van de verontreiniging? Is het wettelijk toegestaan om landbouw uit te voeren op de verontreinigde grond? Dus zijn er wettelijk gezien beperkingen? En is het wettelijk toegestaan om landbouw uit te voeren op een gebied met bestemming bedrijven? Het hele gebied heeft nog vanuit het bestemmingsplan nog steeds het bestemming bedrijfterrein 1. En dat is dus een vraag, mag je daar überhaupt wel aanvragen. Het onderzoek richt zich alleen op de cascadevijver, dus alle verontreinigingen die er omheen zijn, zijn niet meegenomen. En het heel verhaal wat er staat is, in principe richten wij ons alleen op cadmium, mede door het rapport van een toxicoloog, die zijn bevindingen baseert op een Vlaamse bodemsaneringsnorm, waarbij de toekomstige landgebruik landbouw is. Deze toxicoloog is 1000 microgram per kilogram droogstof. En de hoogst gemeten waarden in de cascadevijvers zijn 429. In het gebouw kwamen alles in. Dan gaan we even naar het stroomschema. Maar wat we gedaan hebben is, we hebben geprobeerd ons onderzoek zoveel mogelijk visueel uit te zetten. Waarbij we dus een hoofdvraag hebben. Vervolgens moesten we kijken naar wat is er nou aan de hand, welke verontreinigingen zitten, waar zitten ze. Vandaar dat we even de drie rapporten doorgelezen hebben. Dan hebben we nog het juridisch kader, want we hebben daar een vraag over. Zijn die juridische beperkingen voor? Onder andere de wet bodembeheer enzovoort. Levert dit alles belemmeringen op? Ja. Welke oplossing? Geen belemmeringen. Landbouw is nodig. Als je een probleem hebt, moet je dus ook een oplossing hebben. Dat is dus de bedoeling. Er zijn een aantal uitgangspunten die we ook met de opdrachtgever hebben gekozen. Allereerst zou er een bodemsanering moeten komen. Daar is geen geld voor. Er is dus geen geld om de hele wereld te ontgraven en af te doen. Oplossingen moeten financieel haalbaar zijn, dat spreekt op zich. Oplossingen met behulp van de beschikbare middelen. Geen humane risico's, die moeten zijn de wettelijke bepalingen. Nou, zoals eerder gezegd, we zijn de wetten ingedoken. We hebben gevonden dat onze casus de volgende wetten en richtlijnen toepassing hebben. Allereerst de Arbo-wet, met name Arbo-blad AI22. Daarin staan we te werken met verontreinigde stoffen. Verontreinigde grond moet ik zeggen. Cadmium is een CRM-stof. Ik denk dat iedereen hier wel weet wat CRM is. Carcinogeen, mutagen en reprotoxisch. Zeggen kankerverwekkend en gevolgen voor je eventuele nazaten. En je werkt met jeugdigen, dus het is geen hele grote overschrijding, maar daar zijn we op bepaalde richtlijnen voor. Vervolgens zit de wet bodemscherming, het is geen saneringsgeval, dus de wet bodemsanering op zich is niet van toepassing. Echter wel bijlage 3, dat is de LAC 2006 waarde, ik heb ook al even genoemd, daar gaan we het vergeten nog even over hebben. Wet ruimtelijke ordening, dat met name een bestemmingsplan met Rusk en Veen, dat is het geld in de bestemmingsplan daar. Subvraag, mag je überhaupt landbouw plegen in dat gebied? En als laatste de wagenwet. De wagenwet is een toepassing, omdat wat uiteindelijk belangrijk is wat komt er in je product? Hoeveel cadmium komt er in je product? En halen we dit? Mag dit? Dan geef ik het woord verder. Dankjewel. We krijgen een vrij technisch verhaal straks. Ik hoop dat ik het een beetje begrijpbaar overbreng. Het is voor ons ook, of voor mij ook, vrij pittig geweest.
Dus zijn er onduidelijkheden, zeg het straks en, bij de vraag. Zeg. Nou ja, we hebben toen een literatuuronderzoek uitgevoerd. Dat richt zich op een subvraag: is er sprake van risico's voor mens, dier en op milieu? Het onderzoek heeft zich meer gericht op een risico voor de mens. Want voor de dier is alles niet van toepassing, omdat in het gebied akkerbouw plaats gaat vinden. Dus dieren gaan er niet op grazen, dus die risico is eigenlijk niet aanwezig. Een risico voor het milieu moet je denken aan verspreidingsrisico's van cadmium. Die is minimaal, want cadmium bindt zich aan klei, dus het risico is ook verwaarloosbaar. Dan komen we bij de risico's voor de mens. Het risico is natuurlijk, als je er geen maatregelen voor neemt, dat de mensen producten gaan consumeren waar een te hoog gehalte aan cadmium zit. Verder zijn nog twee risico's. Het is het verspreidingsrisico van cadmium door landbewerking straks, door leerlingen. En er is kans op stofvorming bij hete, droge dagen, zeg, hete, tenminste in zomerdagen. Voordat we technisch verhaal in gaan, zeg maar, wil ik jullie eerst twee waarden uitleggen. Dat is eerst de LAC 2006 waarde waar Duwert al over had. Een LAC 2006 waarde is een grenswaarde in de bodem die aangeeft dat er een reële kans is op overdracht van productnormen. Bij onze casus is het zo dat de LAC 2006 waarde dus overschreden wordt. Als je de gewassen op gaat telen, dan is er een reële kans dat er dus dat er een te hoge gehalte aan cadmium is en dat je dat binnenkrijgt, zeg maar. Het is een advieswaarde, het heeft geen wettelijke status. Verder is het een herzienuitgave van de LAC 1991. De LAC-waarden zijn in 1991 geïntroduceerd. LAC 91 die onderscheidt zich alleen in bodemtypen, dan hebben we het over zand, veen of klei. Klei en veen die binnen cadmium, dus het gedrag van cadmium is anders in zand dan veen en klei. De LAC 2006 die heeft een verdieping, die gaat meer in op, ook in op bodemeigenschappen. En dan komen we eigenlijk bij de volgende begrip. Dat is de bodem-plantrelatie. Het geeft een relatie aan tussen enerzijds de gewaskwaliteit en anderzijds de bodemkwaliteit, alleen dan in combinatie met de bodemeigenschappen. Dan hebben we het vooral over pH, lutum en organische stof. Daaronder heb ik een afbeelding, hebben we een afbeelding neergezet om een beetje simplistisch de formule die in de volgende slide komt uit te leggen. Je hebt zeg maar een gehalte in de bodem. Bij onze casus is dit 4 milligram per kilogram droge stof. Dat is de hoogst gemeten gehalte daar. Dus het is van één bolpunt, maar dat is de hoogst gemeten gehalte. Dus het meest kritische gehalte is dat, zeg maar. De bodem-plantrelatie zegt zo de bodemeigenschappen. In onze casus is dat, in ons gebied is dat 7,4 à 7,5. Dat is een gunstige pH. Omdat als jij het lutum en organisch stof, als het cadmium daar gebonden is, bij 7,4 à 7,5 pH blijft het gebonden. Een grensgeval van pH van 5,5, mocht het daar onder komen, dan hebben de cadmium-ionen komen naar vrij en komen in het bodemvocht terecht. Met als gevolg dat de gewassen dat het cadmium beschikbaar wordt voor het gewassen. De bodem-plantrelaties zijn tot stand gekomen door statistisch onderzoek aan velddata en vooral in het gebied rond de Kempen, dat is Zuid-Brabant. Dat is een gebied wat bekend staat als een gebied waar een hoger gehalte aan cadmium zit, omdat er altijd zinkertsenfabrieken gestaan hebben. En die stoten altijd hoog gehalte aan zware metalen uit. En dat is door atmosferische depositie is dat in de bodem terechtgekomen. Aan de hand van het statistisch onderzoek zijn er een paar coëfficiënten uitgekomen. Dat zijn de coëfficiënten die jullie daaronder zien staan. Alpha, beta, gamma, delta en de
eta. Maar die formules zijn in die, die coëfficiënten zijn in die formule verwerkt. Die coëfficiënten zijn gekoppeld aan de bodemeigenschappen. Je kunt wel zien, de alfa is een gewasafhankelijk. De beta is gekoppeld aan organisch stof. De gamma is gekoppeld aan de Luther-fractie, kleifractie. De delta is gekoppeld aan de pH. En de R is gekoppeld aan de cadmiumgehalte in de bodem. Nou, wij zijn uitgegaan van de hoogst gemeten waarde, zoals geleerd zijn, de meest kritische waarde van 4 milligram per kilogram droogstof. Dus die wordt ingevuld aan de meest rechtse kant, zeg maar. De pH is altijd 7,4 à 7,5. Luther-fractie is vrij hoog in dat gebied. Dat hebben we niet genoemd, omdat het per monster veel variatie zit, zeg maar. Het organisch stof, pH en Luther-fractie zijn uit de analysegegevens gekomen van het bodemonderzoek dat is uitgevoerd door Terra. Nou, als je dat allemaal in een formule invult, dan krijg je de volgende resultaten. Voor de gewassen waar een bodem-plantrelatie bekend zijn, hebben wij de formule ingevuld. Nou, dat is voor het gewas een aardappel, andijvie, prei, radijs, sla en tarwe. Links in de tabel, in de eerste kolom, staat de cadmiumconcentratie in het gewas. En rechts staat de norm van de waarde. Dus hoeveel er in het gewas mag zitten, zeg maar. Nou ja, zoals jullie kunnen zien, liggen de normen allemaal vrij onder de waardewet. Dus in principe zal er niks aan de hand zijn. Voor de overige gewassen zijn er geen bodem-plantrelatie bekend. En dus dient de LAC 2006 waarde aangehouden te worden. Verder, de LAC 2006 waarde ligt voor zand ligt de 1 milligram per kilogram droogstof. En voor klei is het 2 milligram per kilogram droogstof. Nou, vanuit deze resultaten kunnen we de volgende conclusies trekken. Dus op basis van ons onderzoek zijn geen belemmeringen voor landbouw op basis van de gunstige bodemeigenschappen voor gewassen met bekende bodem-plantrelaties. Dus dat zijn de gewassen die hier genoemd zijn. Dat komt vooral door de pH en Luther. Dat zijn hele gunstige bodemeigenschappen die daar heersen. Juridisch hebben wij geen belemmeringen gevonden voor het telen van gewassen ter plaatse van de verontreinigingspas. Alleen het bewerken, dat zal gebeuren door leerlingen, dat zal niet onder de voorwaarden te gebeuren. Dat staat bij de aanbevelingen. Er zullen arbeidshygiënische maatregelen genomen moeten worden. Volgens de Arbo-wet moet je vooral denken aan dat je sanitaire voorzieningen, dat je je handen kunt wassen, dat je je laars kunt schoonmaken, dat je niet mag eten, niet mag roken, nou, dat soort maatregelen. Verder bevelen wij aan vooral de plannen, verdere plannen die op tafel komen om dat te bespreken met het gezag, om de transparantie erin te houden. En verder om een monitoringsplan op te stellen. En dan moet je denken, misschien een dagelijkse controle op wat is er met het cadmiumgehalte gebeurd na een jaar bijvoorbeeld of half jaar. En verder dient de gewassen die op die verontreinigde spots geteeld zijn, dienen gecontroleerd te worden. Om het analytisch de berekeningen te waarborgen, ja, moet ik het zeggen. Ja, precies. Nou, dat waren de aanbevelingen. Ik moet wel even bij elkaar zeggen dat we deze berekeningen bij Marije hebben uitstaan. Dat is een toxicoloog en daar hebben wij nog geen antwoord op. Dus zijn voorlopig van toxicoloog. Vraag. Ik zie al heel veel vingers. Het zijn kleideeltjes. Dus het moeilijk wordt kleideeltjes. Ook bodemdeeltjes kleiner was 2. Dat is natuurlijk. Is dat een duidelijk antwoord? Ja. Jullie hebben gekeken naar de vraag: is landbouw in de stad mogelijk? Wat was de vraag?
Ja. Oké, maar als je nou niet moet kijken, kijk wat de regen werd overlaat, dan zie je bij Tony, moet kijken naar de uitstoot van al die dingen, dan wat het effect is dat ze verwacht hebben. Er liggen ook weilanden naast de A1 en de A12. Daar mag ook verband worden. Er zijn geen, voor zover ik weet, zijn er geen wettelijke normen voor. Nogmaals, voor zover ik weet, zoals wij gevonden hebben, is de enige wettelijke geldende norm is uiteindelijk de waardewet. Wat zit er in jouw product? Daar moet je aan voldoen. Zodra je daar aan voldoet, zijn er geen eisen die de wet uitstelt. Jullie zeiden dat op 2 punten was de verontreiniging te hoog, toch? Ja, 2 punten en eentje ligt heel dichtbij. Want dan mocht ik aan bodem verontreinigen, of jullie zeiden van ze hadden geen geld om bodem te saneren. Hebben jullie ook al vooraan gedacht omdat je toch een stadsaanbouw doet om al die plekken bijvoorbeeld fytoremediatie te doen? De planten. We hebben eerst gekeken van is het echt mogelijk? Ja? Was het niet mogelijk geweest, dan was dat de volgende stap geweest. Okay, we hebben er wel naar gekeken, alleen dat lijkt niet blijkbaar dat alles voldoet aan waarde. Dus dan is de opdracht eigenlijk meest mee geboeid om te zeggen van nou, we kunnen gewoon onderbreken. Ja, okay. De landbouw is ook een soort van tussen. Ja, dat is wel. Ja, dan wil ik ook wel graag nog een paar een vraag stellen en een opmerking. Ik wil het begin graag met mijn waardering uit te spreken voor het werk dat zij verzet hebben. Je hebt het net al laten zien, hè, voor sommige dingen, dat cadmium, daar is het best lastig omdat je de goede referentiewaarde, de goede wettelijke waarden, die zijn er niet. Mijn onderwijshart zegt dan van, dat is maar goed ook, want daarmee hebben jullie veel moeilijker gehad. Als opdrachtgever was ik aanvankelijk wel een beetje in onzekerheid gebracht. Wat komt eruit en wat kunnen we ermee? En ik vind dat jullie daar toch wel een hele knappe draai aan gegeven hebben. Wij kunnen hiermee verder. Ik heb nog bij 2 onderdeeltjes een vraag. Dat heeft te maken met enerzijds de arbeidshygiënische maatregelen, zoals jullie in het laatste of voorlaatste sheetje te zien. En een andere, dat heb je nu niet zo toegelicht, maar wat je in het conceptrapport schrijft. Dat je aanbeveelt om de belasting die gedeeld worden steeds en iedere keer te analyseren. En om even het eerste de arbeidshygiënische maatregelen. Ik had jullie gepresenteerde de aanbevelingen toch wel vrij strak. Terwijl ik de indruk had dat het eigenlijk aanbevelingen zijn die het is altijd goed om netjes en voorzichtig te zijn, maar dat het niet eens zo heel. Niet vanwege de verontreiniging nodiger is dan anders. Daar ook graag zo'n reactie op. En het andere dat is van cadmium analyseren, onderzoek doen in de klassen. Dat zullen wij sowieso gaan doen, want wij zijn ook nieuwsgierig hoe dat uitpakt. Juist misschien dat we zelfs bij zulke klassen voor die plekken gaan verbouwen. Wat we geïnteresseerd zijn om analyses te kunnen doen aan de ondergrondse delen, de bovengrondse delen en de plasmische zaden. Dat kost dan een keer wat geld en dan weten we ook weer wat dingen. Maar jullie aanbeveling om dat iets te doen, dat verrast mij. Omdat, wat jullie zelf al aangeven, pH is een hele bepaalde factor voor de opname van cadmium door de plant. En pH is nu vrij hoog, die noemt als kritische waarde pH 5,5, dat is een zuurder. Ik zou dan eerder verwachten, is het niet net zo goed en veel sneller, handiger en goedkoper om de pH-meting geregeld uit te voeren en te kijken of die in de buurt van de kritische grens komt? Wij hebben het neergezet, we stellen een monitoring van. We hebben niet gezegd dat het iedere keer weer de analyse op in het product moet zijn, zeg maar. Maar de pH-meting, dat zou ook een goede indicator zijn, laat ik zo zeggen. Maar ik heb niet, volgens mij niet expliciet gezegd dat iedere keer maar misschien jaarlijks, we stellen een monitoringsplan op. Maar hoe die er echt precies uit komt te zien, we hebben ook gekeken van in welke wetgeving staat het en hoe hebben ze dat in de kern aangevoerd. Ik moet heel eerlijk zeggen,
we hebben niet iets gevonden wat bruikbaar is daarin, zeg maar. Dus dat is, moeten we even corrigeren van dat ik niet expliciet noem van, dat moeten we jouw, moeten we iedere keer controleren, zeg maar. Dat zit ook een stukje overleg. Ja. Ik had die advies ook aanwezig hier, waar ik was heel een vraag, Bart, zo. Nou, jullie presenteren een aantal adviezen waarvan je enerzijds kunt zeggen, ja, dat is altijd verstandig om dat te doen. Maar mijn gevoel was dat het eigenlijk niks te maken heeft met de verontreiniging die daar getroffen is. Hoe zit dat nou? Kun je daar iets meer over vertellen? De maatregelen die we presenteren zijn gebaseerd op het arbeidsblad 22. En daar worden deze maatregelen genoemd. Dus het is niet specifiek op kampioen. Het is meer met te maken met een licht op maat verwarmde grond. En daar zul je wat maatregelen op moeten nemen. En dat hebben we ook meer gedaan omdat toch ook leerlingen daar aan de bed gaan zijn. Maar het is niet dat het een saneringsgeval is dat iedereen daar met een volgelaatsmasker nodig heeft. Zo wil het ook niet denken. Wat is de van toepassing zijn de wetgeving daarvoor? Arco. En dan wil ik je verwijzen naar de Arco informatieblad 22. Dankjewel. Daar staat alles in. Maar dat komt ook in de motorpost. Ik kan me voorstellen als je landbouw of akkerbouw daar gaat toepassen, dat de bodem wel een beetje verzuurt. Dus dat dan inderdaad verstandig is om dat pH te blijven monitoren. Maar ik ben of ik heb het gemist, maar zijn er geen andere, is er niet op andere verontreinigingen dan getest? Ja, het hele bodempakket is meegenomen. Dus, de focus ligt op kadmium. Alleen daar is dus uitgekomen dat er een verhoging was van minerale olie en kadmium. Die alleen, hè? Ja. Die twee sprongen eruit. Ah, okay. Die zijn in verontreinigende waardes aanwezig, zeg maar. Ja. Want het is wel op alles getest, ja. Verder.